Het is een flinke klim. Verst on een tuigje de ladder op om te ondervinden hoe het is om in de wienenergie te werken. Boppen in de kap van de wienmoenen wordt de opleiding dan officieel onaankundige. 1, 2, 3. Ja, mooi. In 2020 maar 20% van uw energie duurzaam wezen. Je leest grote kansen voor wienenergie. Wij weten dat er de komende 20 jaar duizenden banen op dit gebied beschikbaar komen. En we willen graag ondersteunen dat Nederland voorop blijft lopen met het produceren van duurzame energie. En daarvoor is windenergie een hele goede optie. Informatica-student aan de NHL, Timo Schraat, denkt erover om aan te studeren in de wienenergie. Wat voor werk zoest er maar in achtergrond nou bijvoorbeeld ooit je dwang kennen? Nou, bijvoorbeeld het monitoren van windkrachten. Hoeveel energie wordt er opleverd, hoeveel gaat er verlen en al zulke dingen. Als er dan een storing is of iets, dan kist ik meer zien, oh, dus hier toen een piek in, nou ik noem maar wat, in de windkracht. En dan kist je, oh, dan moet dus iets ondernemen worden. We zullen volle oppakken met bedrijven. Bedrijven die het in de toekomst de meesten nodig hebben, die hebben al belangstelling voor studenten om dat projecten bij deel te lezen, stagiaires. Een van de bedrijven die het nu al stageplakken aanbiedt is Windpower Centra van Haas. Zij vinden de opleiding een goed initiatief. Ik denk dat essentieel wordt. Zeker voor de onderhoudsmensen en technici. Er zal in de toekomst een hoop behoefte aan wezen. Voor alle gebieden in de wienenergie zijn wij mensen nodig. Aerodynamica, machinebouw, elektro en zelfs elektronica. Er zijn alle aspecten aan wiemolens. De opleiding wordt het 4 jaar en had 3 aanstudeerrichtingen. De verwachting is dat in september zo'n 30 studenten aan deze studie beginnen.